we hebben vorige week, als u hebt gekeken... we hadden vorige week een spectaculair leuke programma van Manneke Paul... met daaronder wij ook een oproep. Er waren wielen gestolen van Angelique... van het rolstoelbasketbalteam. En we hebben een oproep gedaan. Iedereen kon dan gaan bellen naar de penningmeester Henk Bijhard... als ze dus reacties hadden. Henk, je bent ook in de zaal hier. Ik herken je, want je zit in een stoel. Veel reacties? Ja, ik had een hoop reacties, maar meestal van mensen die gewoon me opbellen en de telefoon neerleggen of zo. Of verschillende rare sms'jes ook. Maar wat was het laatste sms wat je kreeg? Goh, iemand, ik denk dat ze Eva Smets noemde of zo, die mij smeekte bijna in een sms om haar naam te laten zeggen. Dus, Hoe heette zij? Eva Smets of zoiets. Eva Smets? Eva Smets, ja. Lijkt wel een geslachtsziekte, Eva Smets. Eva Smets, als je kijkt. Eva Smets, Eva Smets, Eva Smets. Nou, zij heel geil nu waarschijnlijk aan de televisie. Weet het niet. We hebben wielen hier, want Pieter de Busseren... jij bent van Ortho King. Dat is een bedrijf wat gespecialiseerd is in toegepaste... Ja, en alles van technische orthopedie en alles van wat dat anders valide mens nodig heeft. Ja. Orthese, prothese, maar ook rolstoelen. En een deeltje daarvan, dat zijn die sportrolstoelen Ja, en die wielen. Die wielen. Ja. En jij hebt tv gekeken vorige week? Ik heb het gezien, ja. Ja. En heb ik gereageerd op Henk zijn oproep eigenlijk. Of op mijn oproep eigenlijk. Oproep ja, eigenlijk, ja. van Angelique, ja. Want die wielen moesten natuurlijk weer terechtkomen. Want je kunt wel rolstoelbasketballen, maar als je geen wielen hebt... kun je natuurlijk niet rolstoelbasketballen. Nee, absoluut niet. Omdat je zonder wielen kun je niet rijden. En kun je ook niet scoren. Dat is voor de mensen thuis. Die denken, van, is het belangrijk als je wielen hebt aan je rolstoel? Ja, het is belangrijk om wielen aan je rolstoel te hebben. Als je dus geen wielen hebt aan je rolstoel, heb je wel een rolstoel. Maar een rolstoel zonder wielen, dan kun je geen kant op. Absoluut. Ja, je kunt wel een kant op, maar je kunt maar één kant op. Je kunt niet rollen. Je kunt alleen maar zitten en dan komt de bal op je af. Maar je kan dan niet rollen naar de basket toe. Zeker niet. Heb ik dat goed uitgelegd? Ongeveer. Maar jij zag het en jij dacht... Want ik had al aangeboden dat ik ze zou gaan betalen met onze Manneke Pauw-redactie. Ja, ja. Dat kostte wel veel geld. Dat is echt een wiel is best duur. Ja, dat is een heel gespecialiseerd wiel. Dat is eigenlijk echt voor te gaan sporten. Ja, Als je ziet sportwiel. hoe dat die basketters, die rolstoelbasketters eigenlijk te werk gaan en hoe krachtig dat ze spelen... Ja. Daar kunnen geen gewone wielen op zitten. Nee, er moet echt een speciaal wiel dat op. zijn heel stevige wielen. En jij dacht, Ja. ik ga helpen. Ja, waarom niet? En jij hebt 6 wielen ter beschikking gesteld voor dat basketbalteam. Voilà, We hebben hier 6 wielen voor je, Henk. Ja, absoluut schitterend van Pieter van Orthokin. Ja. Wij danken hem natuurlijk heel hartelijk. Nou, eerst mij, want ik heb het natuurlijk mogelijk gemaakt. Ja. En dankjewel, Paul. Maar bij deze... Smet. Zullen we naar je toe komen? We gaan de wielen overhandigen. En ik kan me voorstellen dat u thuis denkt, nou, dit is zo leuk. Dan kunt u Henk Bijhard bellen om hem te feliciteren. Op 04 77 39 5998. Komt nu ook in beeld. Dus iedereen gaat jou vanavond nog bellen. El Smet. Pieter, wil jij de volgende heel erg bedanken, Piet? Paul, ik wil wel eens wat vragen. Je hebt hier aan meegewerkt. Ja. Hartelijk dank van u, van Graag Paul. gedaan, graag gedaan. En van Pieter natuurlijk, van Orthokin. gedaan. Maar ik had heel graag ook eens gehad dat u kwam kijken naar onze... No way. Dan moet je zelf eens proberen. Ik probeer het. zelf Ja, maar ik probeer het. Ik heb echt heel veel... ik heb het best druk. Maar mocht ik tijd in mijn agenda hebben, dan kom ik... Maar blijf gewoon doorspelen. Niet bij het raam wachten. Anders komen wij naar u toe. Met Nou, een, doe dat maar niet, hoor. Want het is, zoveel rolstoelen kan ik niet in huis herbergen. Hè. Ik heb maar 2 invalide plekken voor mijn huis staan. Dus dat lukt echt niet. Maar laten we kijken. Misschien dat het komt. Maar in ieder geval moet je blij zijn met de 6 wielen. Die zijn aangeboden door Pieter. En heel veel succes met je kijken. En dan komt Angelique kijkt. Angelique, je hebt je wielen weer terug. Geef een hartelijk applaus aan deze geweldige Pieter en Henk. Dankjewel, Pieter. Tot ziens. Dankjewel. Dag.